Good morning, dit is Milton Leven. Vandaag hebben we den 2. August. Vandaag hebben we wieder nanchetje wat de schrift ons leren dat wo we leven zullen. In Epheser 4, vers 17 sagt het, so sagen ich nun und bezeuge in dem Herrn, dass ihr nicht wandelt wie die Heiden, wie die andere Heiden, in Eitelkeit ihres Sinnes, so wie han nicht te wohnen, so als in der Mensch dat, wat gottlos ist, wat in Ladja sein hat, oder wir können sagen, in nutzloser sein hat. So even wat wie van die Danke vleien doen, als Gott ever betjammert. En hij wil hadden we zullen reine Dank hebben, hij leert hier wieder, wann wir Ladje Dank haben, oder nutzlose Dank, oder sogar schlechte Gedanken vleien doen. In 18 Vers sagt hij, dat dan leven aan finsternis, in duister leven. En dat is zo'n persoon wat du niet göttlich denken dat. En dat is zo'n wat du ondankbaar zijn, oder onreine Gedanken vleien, oder een bitternis is, hout metdrouwen en zo wieder. Het zegt in de schrift in Reimer, dat God geeft met zo'n mensen op, wat du von Gott anweiten doen en aber nicht dankbar sind. So in ons Kinder Gottes, wir sollen wertvolle, heilige, reine Gedanken haben, wat Gott verherrlichen doen. Wenn anders, wat ons Verstand düster, sagt er hier. Das ist es, wenn uns das Licht uitgegangen dat, und wir können nicht mehr wirklich erkennen, wat Gott sein Wille ist, oder wat reich ist, oder wat aardig ist. Und jetzt zu weten sagt, wir worden fremd voor het leven wat God ons gegeven heeft. We worden bij ons niet meer zo als wat God kennen deed als zijn kinderen, maar we worden fremd voor hem. En dan leven we in onwijzenheid, zo ihnen is durch die blindheid ihres herzens, zo in onwetendheid te leven, zo wat niet herkennen kunnen, wenn dat hart is blind geworden. En doordat wordt mens dan ruchtloos, en wordt onzichtig, leeft in alle soorten verschillende zin en drift alle soorten onreinigheden. Dan zegt het nog, en dan is hij nog jitzig. So dit komt alle her van ons gedankenleven, want ons gedankenleven zo is als wat de heiden leven doen. Dus de godloze mens denken dat, heeft ladja zijn, nutzloser zijn, dat je van eine finsternis naar de nächste blindheid en een onwetendheid nemen, en über dem de persoon wordt ruchtloos, en die leeft onzichtig, en als in alle soorten onreinigheden bijna, en dan even dort nog als een jitzia mens. Een jitzia mens is zo'n wat alles immer wel naar zich traten. Manchmal is het geld, manchmal is het eer, oder anerkennung, aber alles soll naar hem gaan. En dat is wat blinde mensen doen, zo'n wat een ladja zijn ha. Aber hij zei in 20. vers, dat is niet zoals wie Christus kennengelernt hat. Niet Jesus Christus weer ganz anders. Hij weer zo'n wat vol lief weer, vol barmherzigkeit. En hij heeft ons ook geleerd. Het zegt im nächsten Vers, so ihr anderes von ihm gehört habt und in ihm belehrt sind, wie in Jesus Christus rechtschaffenes Wesen ist. So in Jesus Christus als die Wahrheit rechtschaffenes, wodurch han die dat als dit woord leven wie in Christus. Dat is ganz anders als een ladje leven te hebben. En dan zegt in 22. vers, doorwegen zelf een afleiden, den Feierwandel, wat we geleefd hebben. De Feierwandel weer vielleicht zo'n wandel, wat een ladje zijn had, oder nutzloser zijn had, dus je bedient oder nicht veel. Aber den Wandel zelf een afleiden, en dan zullen we van Jezus Christus leren en dan niet meer aan die last leven. Want die last, die leidt naar dat verderben gaan. Dat wordt ons ganz verdorven. En we zullen aber erneuert worden in ons Jes, zegt in 23. vers, dat we niet gemaakt worden in ons eindliche Jes. In de nieuwe mens aan te treden, wat door nur God zijn rechtigheid erschaffen is. En dat is ons verlangen in Jesus Christus zijn naam.